eieren tussen de tuin. Ik gun haar het plezier en haal van haar. Ze vraagt de eieren een chocolade. Ze bent de steeds meer. Met Pasen is alles nieuw. Ik mag nu niet zonder jas gaan. Tussen het glas staan nieuwe bloemetjes. En aan de bomen komen de kleine bloemetjes. Zelf de lucht is nieuw. Ze ruikt vers. Ook Jezus was nieuw met Pasen. Eerst was hij dood en toen weer levend. Ik vind het moeilijk te begrijpen. Dat klopt, zegt papa. Toch wel mensen zijn nog altijd met Jezus bezig. Dat is waar. Door iemand als Jezus. Het houdt niet zomaar op bij de dood. Gods liefde is sterker dan de dood. God, als wij ooit dood gaan, laat je ons er ook niet vallen.